Welkom bij het TV West Weekoverzicht. Vandaag kunt u onder andere kijken naar een reportage over de explosie aan de Hoefkade in de Haagse Schilderswijk. Buurtbewoners zijn geschrokken van de klap en de enorme ravage. Ik lag te slapen, ik schrok gelijk wakker. Die knal was wel heftig hard, ja. Leo Bransen zorgt met hart en ziel voor ooievaars en hun jongen in Naaldwijk. Het aantal jongen dat heeft te maken met het voeraanbod, wat ze zelf kunnen vinden. Maar ik doe het stiekem een beetje heel erg veel bijvoeren, want ik vind het wel gezellig. En ze mag dan 85 zijn. Wil Bloemen uit Den Haag doet niets liever dan waterskiën. Ik ben ook wel helemaal uitgepuft als ik een rondje heb gemaakt. Een paar jaar geleden kon ik 3 rondjes achter elkaar, maar dat lukt me niet meer. Zondagochtend vroeg breekt er brand uit in een huis aan de Molenstraat in Naaldwijk. Eén bewoonster alarmeert de andere bewoners. Zij is degene die wakker werd. Zij rook wat. En ze had zoiets van, ja, ik rook zelf niet, zei ze. En toen is ze gelijk bij iedereen op de deur gaan kloppen. En zodoende is iedereen wakker geworden en konden ze zoveel mogelijk naar het dak toe. De buren denken in eerste instantie dat er ruzie is op straat, maar realiseren zich al snel dat het foute boel is. Toen ben ik even gaan kijken. Toen zag ik hier aan de voorkant inderdaad allerlei rookontwikkeling. Ik zag een aantal mensen wat probeerden een ruit of een deur in te trappen. En mijn vrouw zag daar achter de hoogte van de pizzeria. Zag ze dus dat er allemaal mensen stonden, waaronder ook een vrouw met een babytje. Personeel van discotheek Theater net om de hoek van de pizzeria komt op de brandlucht af. En weet met een ladder een aantal mensen van het dak te halen. De mensen zijn via daar... Zijn er ontsnapt. De buren zijn stellig. Als Theater niet open was geweest, waren er doden gevallen. De pizzeria is zwaar beschadigd. Ook het naastgelegen Japanse restaurant kan door de schade voorlopig niet open. Omer Vierhout en zijn vriendin zijn begonnen met een inzamelingsactie voor de 15 getroffen bewoners. We gaan ook kijken voor zodra ze onderdak hebben. Of een woning krijgen toegewezen, een nieuwe woning. Voor meubeltjes en dingetjes, zodat ze een nieuwe start kunnen maken. Een deel van de bewoners van het pand heeft tijdelijk onderdak gevonden bij vrienden. Voor de anderen zorgt de gemeente Westland voor vervangende woonruimte. Ik denk niet veel. Ik denk meer voor Zandvoort. Wat meer drukte, denk ik. Misschien zelfs wel wat parkeren betreft. Veel drukte. Bij de cafés, bij de snackbarretjes, de terrasjes. Dat denk ik niet. Nee. De Formule 1 keert terug op het circuit van Zandvoort. En dat zal ook gevolgen hebben voor Noordwijk. Er gaat zeker veel op ons afkomen. Daar moeten we ons bewust van zijn. Het betekent iets voor onze wegen, voor het openbaar vervoer en ook voor de fietspaden bijvoorbeeld. Daar moeten we goed met elkaar in overleg. Dus ik verwacht ook dat we met de organisator en met Zandvoort daarvoor om tafel kunnen. Zodat we, voordat de Grand Prix er is, en gelukkig hebben we daar nog even de tijd voor, tot goede oplossingen komen. Maar dat stemt niet iedereen gerust. Je wordt er echt niet beter van. Denkt u niet dat de lokale economie ervan kan profiteren bijvoorbeeld? Nee, alles gaat over naar Zandvoort. Daar is de wethouder het niet mee eens, want Noordwijk heeft heel wat te bieden. Ja, zeker. Nou, we hebben in Noordwijk een groot scala aan overnachtingsmogelijkheden. Van hotels tot pensions tot campings en bungalowparken. Maar daarnaast heeft Noordwijk natuurlijk als buurman van Zandvoort ook heel veel anders te bieden. Dus ik hoop dat naast het bezoek van de Grand Prix de mensen hier ook komen voor ons winkelaanbod, de mooie voorzieningen en natuurlijk de mooie natuur. Gaan er Formule 1 souvenirs komen binnenkort? Nou, we kunnen erover na gaan denken natuurlijk. Zandvoort is niet zo heel groot. Dus misschien gaan ze daar buiten ook op campings en alles zitten. Nou, ik denk dat het voor ons wel meevalt. Je zal natuurlijk wel extra klanten kunnen krijgen via de hotels. Maar ja, voor de hotels zelfs is het natuurlijk het mooiste nieuws. Want ja, er komen zoveel mensen en vanuit Noordwijk is het heerlijk om richting Zandvoort te fietsen. Dat is een perfecte route. En die fietsroute is misschien wel een uitkomst voor de filehatende Formule 1-liefhebber. Ja, de fietsroute is fantastisch. Je kunt heel mooi van Noordwijk naar Zandvoort fietsen. Een uurtje ongeveer met de elektrische fiets misschien wel wat korter. En voor de echte sportievelingen onder ons kun je ook over het strand lopen natuurlijk van Noordwijk naar Zandvoort. Daar is net een heel mooi natuurreservaat ook geopend. Dus je kunt dan zowel van de natuur als van de Grand Prix genieten. Die route ga je zelf ook afleggen? Nee, die zondag moet lekker werken. Dus we hebben gelukkig televisie, kan ik meekijken. Gaat u zelf kijken? Nee, door Max Verstappen is het natuurlijk al wel wat meer in het nieuws gekomen. Maar ik moet eerlijk zeggen dat het interesseert me eigenlijk geen flikker. Eerst moeten de banden natuurlijk wel opgepompt worden. 2 dagen is Ali Ouai in het Haagse Moerwijk bezig met het opknappen van deze fiets. Afkomstig uit het depot van de gemeente.
Deze en andere niet opgehaalde tweewielers, oftewel weesfietsen, kunnen met een beetje liefde en aandacht weer een tweede leven krijgen. Nieuwe remblokken, slot erbij, lichten. Ik wil later een fiets maken hoor. Ik vind dat heel handig en ik kan ook gelijk iets betekenen voor de mensen in de buurt. Als iemand problemen heeft met het fietsen, met zijn fiets, en dan kan ik het opknappen. Het is ontstaan eigenlijk dat wij mensen hebben die graag het vak willen leren, zoals fietsen maken. En vanuit daar, ja, dan kunnen we wel fietsen gaan maken, maar uiteindelijk is het ook wel handig natuurlijk dat ze een goede bestemming krijgen. En die bestemming is dicht bij huis gevonden, namelijk in de vrouwen die fietsles krijgen in de wijk. Hayat is één van hen. Oh, hier is hij dan, de opgeknapte fiets. Helemaal kant-en-klaar. Hayat is geslaagd voor haar fietslessen en krijgt als beloning deze fiets cadeau. En daar is ze erg blij mee. Is belangrijk voor mij is boodschappen doen. Als je, ik ga met school. Is goed voor mij. En dat geldt ook voor andere vrouwen. Daarom geeft Aisha El Kadiri ook fietslessen aan deze groep. Fietslessen is heel erg belangrijk voor de dames van de statushouders, omdat ze soms geen tramkaart kunnen bekostigen. Vandaar of ze moeten lopen. En fietsen zou dan wel heel erg handig zijn. En dus hoopt Aisha dat er nog veel opgeknapte fietsen beschikbaar zullen komen voor haar dames. Kijk, ik ben persoonlijk zelf op de fiets geboren. En ik vind het leuk om meer, laat ik het zo zeggen, om meer hoofddoekjes op de fiets te zien. Ja, ik mis mijn rechter onderbeen. Dat is gebeurd in 2004, is die geamputeerd, naar aanleiding van een motorongeluk wat ik in 2003 heb gehad. Maar dat weerhoudt Rick Geurtsen uit Alphen aan de Rijn er niet van om hard te lopen. Samen met zijn maatje Michael Robert Brans, die zijn been verloor vanwege kanker. De mannen gaan een halve marathon lopen in China. Een baldadigheid een beetje. Een beetje in een opwelling samen met hem afgesproken, we gaan eens een keer wat geks doen. Nou, toen kwam eigenlijk de Chinese muur naar boven van, ja kom, dat gaan we doen voor 2020. Nou, dat is precies gelukt. Het is nu 2019. Dus we gaan hem dit jaar doen. De Great Wall Marathon bestaat sinds 1999. Zo'n 2500 hardlopers uit meer dan 60 landen rennen op en rondom de Chinese muur. Talloze ongelijke trappen, grote hoogteverschillen en de hoge luchtvochtigheid vergen een speciale voorbereiding. Ja, lastig, want je kunt het niet nabootsen, want we hebben hier natuurlijk wel trappen, dus die kun je trainen, dat hebben we ook wel gedaan. Maar we hebben niet zo'n klimaat bijvoorbeeld. Het is een vrij warm, vrij hoge luchtvochtigheid. Nou, dat hebben we hier nu nog niet gehad dit jaar, dus hebben we ook niet kunnen trainen. En ja, hoe bereid je je voor? Hardlopen. Dat is ook een beetje lastig, want daar heb ik nou net weer een blessure van opgelopen van het hardlopen. Dus de voorbereidingen zijn hardlooptechnisch niet ideaal geweest. Hij heeft natuurlijk een beperking, maar dat zien wij en hij zien het allemaal niet als een beperking. Maar Rick heeft gewoon af en toe een extra uitdaging juist daaraan. Schuin indraaien, borst op en naar de andere kant brengen. Juist. Hij laat zien dat alles mogelijk is, zelfs als mensen hem voor gek verklaren of als je denkt van nou, hoe ga je dat doen met een blade. Maar, en hij gaat laten zien dat dus zeker mogelijk is en dat geen uitdaging te gek is. Nou, ik heb me laten vertellen dat een halve marathon op de Chinese muur vergelijkbaar is met een hele marathon hier in Nederland. Dus ik weet niet of het zo is, ik kan het ook niet nagaan natuurlijk, maar ik heb ook nog nooit een hele marathon gelopen. Dat is wel een dingetje. Dat is wat ik me heb laten vertellen, maar dat het zwaar gaat worden, dat weet ik wel zeker. Maar waarom denk je dan dat je dit wel kan volbrengen? Nou, karakter. Ja. Nou, ik heb wel eens vaker grote afstanden gedaan. Ik heb de Dam-te-Damloop gedaan. Ik heb de Zevenheuvelloop gedaan. Daar heb ik ook wel beter voor kunnen trainen, dat wel. Ik heb 24 uur Mudmasters gedaan. Dat was, de grootste afstand was 24 kilometer. Ja, lukt het niet helemaal hardlopend, dan moet er maar een stukje wandelen, denk ik. Maar ik ga over finish komen. Het Eurovisie Songfestival is weer van start gegaan. En dat betekent veel optredens met bizarre kostuums, spektakel en natuurlijk vooral muziek. Maar wat nu als je dat laatste niet echt kunt beleven, omdat je bijvoorbeeld doof bent? Gelukkig hebben we daar Monique voor. Monique is al 20 jaar hobby dove tolk, maar dit jaar is ze benaderd om live de vertaling te doen voor de inzending van Moldavië tijdens het Eurovisie Songfestival. Veel oefenen dus. Oh.
Dus werkt Monique vooral met haar expressie en mimiek. Het liedje van Moldavië heeft ze nu onder de knie. Dan maar zien hoe Monique het liedje van Duncan Lawrence, onze Nederlandse inzending, zou uitbeelden. En dan is er natuurlijk nog de belangrijke vraag: hoeveel punten krijgt Nederland? Op de ranch van Jan Olsthoorn in Naaldwijk zijn ze er al aan gewend, maar het is elk voorjaar toch een mooi lenteplaatje. Ooievaarskuikens op het nest. De ouders die op de grond eten zoeken en vervolgens de kleintjes voeren. 4 jongen heeft dit paardje. Leo Bransen is degene die de dieren op de ranch verzorgt en dus ook de ooievaars. En die zijn daardoor niet helemaal wild meer. Het aantal jongen dat heeft te maken met het voeraanbod, wat ze zelf kunnen vinden. Maar ik doe stiekem een beetje heel erg veel bijvoeren, want ik vind het wel gezellig. En wat geeft u ze dan? Kuikentjes, meelwormen, krekels, net wat ik voor handen heb. Niet alle nesten zijn bezet. In voorgaande jaren was dat beter. Er wordt hier ook steeds meer gebouwd, dus er is weinig om te eten. Dus ik had eigenlijk 3 stellen. En 1 stel is de verleden jaar al weggebleven. 1 stel is van het jaar nog wel, heb ik wel de hele winter het vrouwtje van gehad. Maar het mannetje is niet teruggekomen. Elders in de regio doen de ooievaars het beter dan hier. In Schipluiden is een land, daar zitten er, zeg maar, tegen de tijd dat de trek begint, zitten er wel een 40, 50. In Leidschendam zitten er bij een vrouwtje, er zitten er ook wel 50. Misschien komen de kuikens die hier dit jaar geboren zijn volgend jaar weer terug. Maar dan hebben ze niet meteen jongen, want het duurt 3 jaar voordat ooievaars geslachtsrijp zijn. Een zware explosie in de Haagse stationsbuurt. In het getroffen pand zit een kapsalon en een reisbureau. Door de kracht van de explosie worden de ramen en deur naar buiten geblazen en ligt de straat bezaaid met glas. Buurtbewoners zijn enorm geschrokken. Ja, hele hard, hè. Hele hard. Ik heb kinderen wakker geworden. Ik lag te slapen, ik schrok gelijk wakker. Die knal was wel heftig hard, ja. Druk van Amtsverlof voor mijn zoontje, heeft 4 jaar. Hij heeft valt van de bed. Hij is gevallen uit zijn bed door de knal? Ja. Het is echt ongelooflijk. De politie houdt er rekening mee dat er iets bij het pand naar binnen is gegooid. Nee, we houden alle scenario's natuurlijk open. En we zijn op dit moment druk aan het kijken inderdaad van, nou, wat heeft nu die explosie veroorzaakt en wie is daar of zijn daar verantwoordelijk voor. We weten wel dat er kort voor die explosie een man is weggerend in de richting van de Van Limburg-Stierumstraat. Nou, dat zou gaan om een blanke man in het donker gekleed. Hij droeg een zwarte trainingsbroek met witte streep. Verder droeg hij donkere sportschoenen. En opvallend was dat hij een gele boodschappentas bij zich droeg. Nou, we willen natuurlijk heel graag weten wie deze man is en of er mensen zijn die ons daar meer over kunnen vertellen. Eldana woonde voor 2016 in Eritrea en Anne-Maria tot voor 6 jaar terug in Syrië. Ze zijn gevlucht voor de oorlogen. Het is echt gevaarlijk daar. Je kan bijna geen voet buiten zetten. Er was altijd wel een reden waarom je gevangen kon worden. Dan hoor je heel erg veel bommen vallen en dan gaat het vloer ook helemaal trillen en... Ja, dan hoor je allemaal paniek en mensen rennen. Ik wilde eigenlijk naar Nederland vluchten, maar ik ben daar opgepakt en kwam in de gevangenis terecht. En ik was ook heel bang dat ik het niet zou overleven, net als andere mensen. Ja, het doet me echt heel veel verdriet en ik zou dat niet nog een keer mee willen maken. Beide meiden lopen mee in een vredesmars van organisatie Save the Children. 150 kinderen lopen naar het Haagse Vredespaleis, waar een bijeenkomst van wereldleiders gaande is. We creëren sowieso bewustzijn en kennis over het onderwerp, maar daarbij is dit ook een lobby-evenement voor ons. In het symposium komen heel veel wereldleiders samen en wij hopen ze een boodschap mee te geven. Bescherm deze kinderen beter, zorg voor passende hulp en verander het beleid, zodat er dus niet over 100 jaar nog steeds 420 miljoen kinderen in gevaar leven. We moeten ze helpen, want zeg maar, het is meestal op de kinderen. Ze worden doodgeschoten voor niks, ze hebben geen school, ze kunnen naar de ziekenhuis, dat vind ik best wel zielig, dus daarom doe ik mee. De jeugd heeft de toekomst.
Dat blijkt wel uit het feit dat ruim 10.000 scholieren uit het hele land het afgelopen jaar bezig zijn geweest met het ontwikkelen van innovatieve ideeën die de toekomst moeten verbeteren. En vandaag strijden ze in Rijswijk voor die felbegeerde Eureka Cup. Wat heb jij gemaakt? Een zero footprint legerbasiskamp. In het onderwijs zie je tegenwoordig dat er veel gedaan wordt om kinderen op een andere manier de wereld te laten leren kennen. Waardoor ze echt heel mooi kunnen leren hoe je later in je werk daarmee ook aan de slag gaat. Deze brug kon eerst open en we hebben zeg maar, de brug iets hoger gemaakt. En dat de brug niet meer open kan, dat kost minder energie en dat zeg maar, de auto's niet hoeven te stoppen en dat is beter voor het milieu. Ook het team van het Montagne Lyceum uit Den Haag heeft de finale gehaald en moet hun bevindingen pitchen aan een panel van deskundige juryleden. Vonden jullie het spannend? Nee. Niet spannend? Ik vond het niet spannend, nee. De jury was heel aardig, dus het was niet zo eng. Ik vind het heel inspirerend, hoopgevend ook. Leuk om te zien wat ze ermee doen met die opdrachten. We hebben een prullenbak uitgevonden voor kinderen om te stimuleren om afval weg te gooien. Bijvoorbeeld, ze kunnen hem high five geven of er komt muziek vandaan. En dat vinden ze leuker en dan gaan ze sneller afval weggooien en dan wordt het natuurlijk milieuvriendelijk. Als wij nu goede ideeën hebben en die later meenemen naar later, dan kunnen we eigenlijk de wereld veranderen. Een fietstocht langs alle drie de gemeenten Rijswijk die ons land rijk is. Medewerkers van deze plaatsen vertrekken bij het stadhuis in ons Rijswijk. Nou, ik was wel eens benieuwd naar de andere Rijswijk, hoe die eruit zien. Ik woon zelf in Rijswijk en om eerlijk te zijn ben ik nog nooit in de andere plaatsen geweest. En ik hou van fietsen, dus een leuke uitdaging en daarnaast ook nog een bijdrage leveren aan het goede doel. En dat goede doel is geld ophalen voor onderzoek naar de spierziekte ALS. Daarvoor moeten ze wel van ons Rijswijk naar Rijswijk in Gelderland en naar Rijswijk in Brabant. Om dan weer na 230 kilometer te eindigen bij het beginpunt. We hebben dat 9 jaar geleden bedacht. Dat zijn van volgens mij een mooie uitdaging om de 3 Rijswijken van Nederland te verbinden. Iemand had hem ook al een keer gereden in meerdere dagen. Toen dachten wij, misschien kan het ook wel in 1 dag. En toen is het idee opgevat en we doen het nu al met succes een aantal jaren. De leukste Rijswijk? Nou ja, dat is eigenlijk Brabant. Daar krijgen we een voortreffelijke lunch aangeboden. En, dat had ik niet willen horen, hè? Dat snapt u wel. Ja. Nou, hup dan, op naar dat andere Rijswijk. Ze verwachten met de tocht zo'n €1.500 op te halen voor het goede doel. En dan nu de mooiste weerfoto's van de afgelopen week. De winnende weerfoto is deze week gemaakt door Tom de Bruin. Wilt u ook een keer winnen? Stuur uw foto dan op naar weer@omroepwest.nl. Het lopen, dat gaat niet meer zo makkelijk. Maar daar heeft Wilma Bloemen op het water geen last van. De kwieke Haagse is al jaren verknocht aan waterskiën en laat zich nergens door weerhouden. Zelfs niet door haar leeftijd. U bent 85? 85. Is dat wel verstandig?
Nou, eigenlijk niet, maar ik doe het zo graag. En dat terwijl ze behandeld wordt voor osteoporose, oftewel broze botten. Hoe trekt uw lijf dat? Nou, ik ben ook wel helemaal uitgepuft als ik een rondje heb gemaakt. Een paar jaar geleden kon ik 3 rondjes achter elkaar, maar dat lukt me niet meer. Ik ben al blij als ik 1 rondje haal. En daar gaat ze dan, het water op. Alleen bij de eerste bocht gaat het al mis. Met een bootje wordt mevrouw Bloemen opgepikt en teruggebracht. En zo gaat het nog een paar keer. Bij de hoofdzakelijk jonge waterskiers is Wilma Bloemen mateloos populair. We hebben ongeveer 10 jaar geleden les van haar gehad. De laatste jaren gaat het ietsje minder. En soms lukt het wel om een rondje te maken, vandaag helaas niet. Maar ja, het blijft natuurlijk hartstikke leuk om te zien. Heel uniek vind ik het. Dat zie je niet vaak. Ook leuk dat ze zo hartelijk wordt ontvangen door de Wolbrand. Het is gewoon oma voor iedereen. Oma, ja, oma is oma. Het is gewoon heel vaak krijgen van, oh, is jouw oma? Nee, gewoon oma. Wolbrand oma. Het is een waterski oma, ja. Tot wanneer gaat u nog door met waterskiën? Nou, zolang het gaat, blijf ik doorgaan. Dit was het TV West Weekoverzicht. Heel graag tot volgende week.